Goedenavond, het is tijd voor het Zeeuwse nieuws van vandaag, Bevrijdingsdag, dinsdag 5 mei. Bevrijdingsdag begon al om middernacht met het ontsteken van de vrijheidsvlam op het Bellamiepark in Vlissingen door commissaris van de Koning Han Polman. We hadden het ons heel anders voorgesteld. Er waren zo ontzettend veel mooie evenementen voorbereid. En tegelijkertijd, omdat we het nu anders moeten doen, hoop ik dat de mensen ook de tijd nemen om de verhalen tot zich te nemen en te lezen over wat vrijheid betekent. Dus ondanks deze omstandigheden denk ik dat we misschien extra onderstreept kunnen stilstaan bij 75 jaar vrijheid. En ook minister Sigrid Kaag voor Buitenlandse Handel stond in Vlissingen stil bij 75 jaar vrijheid in een aangepaste Van Randwijk-lezing. Daarin waarschuwde ze voor de toenemende jodenhaat en de opkomst van onder andere rechtsextremisme. Zaaiers van verdeeldheid en ontwrichters van de samenleving. Schreeuwers met een alternatief voor de democratie. Nationalisme is volgens Kaag niet de oplossing om uit de coronacrisis te komen. Je ziet in heel veel landen een poging om de rechtsstaat af te zwakken, om rechten in te perken. En daarbij hangt altijd een nationalistische zweem. En ik vind het zowel gevaarlijk, maar ook is het niet een weg om de problemen die we hebben op het gebied van klimaat, op het gebied van economisch herstel of herstart. Om die aan te pakken moet je slim samenwerken, de regels van het spel goed vaststellen en kijken hoe je welvaart kunt creëren en verdelen. Ze pleit voor een betere balans in de internationale samenwerking met minder afhankelijkheid van slechts een paar landen. De hele lezing is terug te kijken op onze website omroepzeeland.nl. Maar voor veel mensen is 5 mei dit jaar toch vooral een vrije dag waarop ze thuis blijven. In de tuin met een goed boek. Zo ook voor Tweede Wereldoorlog-kenner Hans Sakkers. Hij leest dit jaar op Bevrijdingsdag de net verschenen Bosatlas van de Tweede Wereldoorlog. Het bereikt veel groter gebied dan de Tweede Wereldoorlog. De hele 20e eeuw. Vanaf de Eerste Wereldoorlog tot heden. En dat maakt juist dit een waardevol document. En de Slag om de Schelde komt in dit boek zeer goed naar voren. Volgens Sakkers is het belangrijk dat ook jongeren dit boek aanschaffen en gaan lezen. Ik denk dat dit uitermate geschikt is voor de jeugd. Want de informatieverstrekking is op gelijke wijze als bij Google. Kort en duidelijk. In plaats van een bevrijdingsfestival vieren, een boek lezen, is dat leuk? Persoonlijk gaat mijn voorkeur uit naar boeken. Dus dit is voor mij wel een bevrijdingsfestival, als ik het zo mag uitdrukken. Ja. Maar niet overal is het zo rustig. In de Vlissingse wijk Pauwenburg was het een drukte van belang. High tea voor de hele buurt en daarom was het flink aanpoten de afgelopen dagen om de 250 zakjes goed te vullen. We zijn bij 250 gestopt omdat we het niet meer kunnen bemensen. We zijn hier zo met een hele groep mensen, 10 mensen, ook 5, 6 dagen bezig geweest om alles klaar te maken, in te pakken. En ik mag gelukkig 12 adressen af om ook te bezorgen. En dan weet ik gewoon dankbaarheid. Niet alleen Meulmeester, maar ook verschillende vrijwilligers, zoals deze 2 zussen, gingen langs de deuren. De gelukkigen waren, zoals voorspeld, erg dankbaar met de volle zak die ze van de burgerij in ontvangst mochten nemen. Ik vind het heel geweldig dat ze iedere keer iets voor ons doen. Dus daarom doen we er ook altijd aan mee. Nou, we zullen er een maaltijdje van maken. Dat lijkt me het beste, want anders wordt het wel erg snoepen. Het is heel raar om na 7 weken weer iemand te mogen aanraken. Naast mijn vrouw dan. Het is nog een beetje onwennig, maar fysiotherapeut Dominique Apers uit Klingen mag weer aan de slag. Niet alleen een opluchting voor hem, ook voor zijn patiënten. Een soort bevrijding. Je hebt een doel in je gepensioneerd leven. En op een gegeven moment zeg je, nou, ik kan dinsdag en donderdag weer lekker mijn ei kwijt. Op de rand. Maar nog niet iedereen mag weer naar de fysiotherapeut. Dus we zijn nog uiterst voorzichtig om de boel open te zetten. En nou ja, ik heb zelf zo'n 4, 5 patiënten op een dag nu waarvan ik zelf wel selecteer van die mensen gaan echt letsel houden of blijvend iets aan overhouden als ik die nu niet ga behandelen. Evenementen en horeca liggen voorlopig nog stil door de coronacrisis. Dat treft veel bedrijven, waaronder ook beveiligingsbedrijven, zoals Man Beveiliging uit Vlissingen. Zij zijn aanwezig bij onder andere Grieps, maar ook bij Concert@Sea en Wijtjerok.
Het bedrijf van Terweijde heeft zich gespecialiseerd in het beperken van ongewenst groepsgedrag. Dat is eigenlijk gegroeid omdat we ons specialisme eigenlijk gekomen uit onze vechtsportachtergrond. Dat we eigenlijk heel goed werk leveren. Als je fysiek je mannetje kan staan, dan hoef je dat meestal niet te uiten. De coronacrisis lijkt funest te zijn voor zijn bedrijf. Eigenlijk de doodsteek. We weten natuurlijk ook niet wat het volgend jaar gaat doen. Maar als het natuurlijk volgend jaar een keer terugkomt, dan is het gewoon eigenlijk afgelopen. De laatste strohalm is nog geld vanuit het Rijk. Je krijgt dan een lening en dan kan je het jaar redden. Maar als natuurlijk het jaar erop het weer hetzelfde euvel is, dan is het gewoon, dan zit je gewoon heel ver in het schip. Voorlopig nog geen werk voor Terweijde en zijn mensen, want de horeca blijft tot 19 mei dicht en evenementen zijn tot 1 september verboden. Een fraaie zonnige dag was het voor de 5e mei van dit jaar, met afhankelijk wat hoge bewolking. En het werd net als gisteren een graad of 16. Dat is de gemiddelde maximumtemperatuur voor deze tijd van het jaar. En er stond ook een mooie windkracht 3 tot 4 voor de zeilers. Dit is op het Veersemeer, maar het is er koud. De watertemperatuur is daar nu 13 graden. Dat zal langzaam gaan oplopen deze week, want er is veel zon te verwachten en de temperatuur gaat steeds een beetje omhoog. Niet vannacht, want de wind neemt af en in de droge lucht zal het afkoelen naar 2 tot 4 graden. Morgen is een vrijwel onbewolkte dag. Er staat een matige noordoostenwind 's middags en de maximumtemperatuur is later in de middag 17 tot 19 graden. En hoe warm wordt het dan van donderdag tot en met zaterdag? Wel, donderdag is het een graad of 20. Vrijdag lijkt nog iets warmer te worden, maar aan de kust is er dan wat zeewind en verkoeling. En er komt wat hoge bewolking. Zaterdag is ook nog vrij warm. Na deze periode komt er een noordenwind en gaat de temperatuur een eind omlaag. Zo is het begin volgende week waarschijnlijk nog maar ongeveer 11 graden in de middag. Tot zover het nieuws en het weer van vandaag. 24 uur per dag is het laatste nieuws natuurlijk altijd te vinden op onze website omroepzeeland.nl. Fijne dinsdagavond en tot morgen.